Goeie. Lieve mensen, welkom. Welkom bij Gastvrij bij mij. Of eigenlijk bij de Spielder. Dit hele setup creëren, dat is de livestream. Maar de Spielder die heeft geen internet, van zover ik weet. Dus we bezieken het via zijn eigen internet te doen. Maar wil het net, we gaan gewoon terug. Dan wordt het gewoon, er komt nog iemand. Welkom. Oh, volgens mij moeten we hun eerst nog een bakje koffie aan, als ze dat willen, of net? Ja, dan beginnen we gewoon 3 seconden later. Is dat wat, of net, Henke? Wat willen deze meisjes? Ja? Zullen dat kind gewoon jaren? Oh, waar is een kwartiertje? Nou, dan doen we nog even 3 minuten. Dan wacht je nog even. Een lepeltje van het idee misschien. Ja. Dus, nou, welkom. Of komen er nog meer? Nee? Oh ja, nou, ja. Ik denk, er komt nog iemand, dan wacht ik toch nog even een waanzinnig kwartiertje. Ja. Nou ja. Piep, zei de muis in het. Nou ja, ik vind wat sneu wat meesten dan van tegendoor zitten. Alleen dan zit ik net nog een keer het hele introotje. En dan sla ik dat door. No? Dat mooi wordt dan toch? Hoe is dan weer van vele jemjemsa? Nou, jongens. Hey, hoe zit het met de stream? Niet best. Hoe kan dat nou? Zo net hadden we alles... Is jouw tablet hem aan het leegtrekken of zo? Oh. Moet opnieuw even aan en uit. Pien is op een vrouw komen binnen. Mijn mem, denk ik, had er wel Pien van hand. Maar die ging naar mijn vreetje. Maar goed, misschien zit hier een Pien mem in de zeel te denken. Ja, dat wie net al je Pien lees toen ik hem bij hen kreeg. Dat kind natuurlijk. Maar ik hoop dat ik bij Pien lees van de vrouw het aangaan. En zo stelde ik me voor, is ons leven krijgt een droom. Een droom waarin je komen en er weer uitgaan. Zadwaande, het versje, mijn droom. Dromen die ik al doet ik nog niets weer. Dromen wat ik letter voor. Liedje badje boven vangen en volle meer. Nee, ik ging nooit toch dat ik dat wezen kon. Dromen toch, ik kijk nog nooit ik grut ben. Maar grut viel ik mij alleen nog in mijn droom. En meesken doch ik zeer en bij politie heb ik best. Hek al wist ik stellen is verbeen. En ik wacht je op die. En ik ren over het wetter. Ik zocht nou helder in de nacht. En ik vleer over de guiden. Van heb ik mijn leven in de maag. En ik luid je idee.
volg je. En ik ren door het wetten en ik show helder in de nacht. En ik ren voor de kruiden van of ik mijn leven in de maag. En ik ting maar is het te laat mijn te libjen en nimmer het dan nog wat ik ben. Maar mijn beste tijd had best en ik had mooie dingen die en ik ben dan blij dat ik weer remmen keer. Want ik ren het wetter, ik zo in de nacht en ik leen uit de kruiden van of ik mijn leven in de maat. En ik denk nou aan die. Oh, maar ik droom dan van die. Sure? Nou ja, en vanzelf dacht ik, ren ik net over het wetter. Hier in het Bletervoort, dus hoe je misschien zeggen dat het mogelijk is. Zacht, dat lekker toch het wetter dan. Dus dat is natuurlijk een metafoor. Een manier om te beschrijven dat je boppen een paar dingen steken kunnen. En ik kwam erachter, wederom voor de tweede keer al, dat je gewoon dit apparaat ziet. Dus daar wil ik ook graag een gebruik van maken. Er wordt heel vaak dingen. Wat? Met dat koor. Ja, zit je hem erin? Sure? Ah, dat vreemd weer, dacht ik. Oh, nee. Oké, net zeuren, maar jongen. Jong, van de middag ik wil een broeken. Ik doe in het Fries, maar dit versje is in het Engels. En het is een apart versje en dat heb ik skreun in de coronatijd. En ja, er mocht eigenlijk niks, maar we mochten. Het mocht trouwens. Goed, ik doe het gewoon. In de studio zitten gaan en maar in een gearwerkje en zien dat we vastgeschreven kunnen. En dan kwamen we erop uit van, kunnen wij, ik in een verhaal waarin net altijd maar elkaar eens binnen, of misschien lang net altijd maar elkaar eens binnen, dan ik erdoor eens worden, altijd maar elkaar eens hoeven te wijzen. Kortom, agree to disagree. Every time I'm waiting for the fall strike. I know it's gonna come after all the fun, the ice crack. I see you standing while you keep demanding how you hold my heart in your hands. You're talking while you keep on walking in a language no one understands. Oh, we just wait and see. So, do we agree to disagree? Oh, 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 oh.
Vroeger dan hier hè? Dan hier maar een plaat, maar zelf al een nog vast bij, maar dan net te lang. Ik denk, ik hoop dat het lang genoeg weer even wat we te hebben, want je zegt nou Bruno Screw, dan herk het ik graag. Want je benijdt binnen nog een twaalf. Net nou dan het volgende, je weet het hè? Je moet ik wat binding houden hè? Ja, en daarvoor toch ik dit voor de verbinding. Want dit is dit hier ik betocht, eerst hier ik betocht gasvrij. Want ja, het idee wie weesken toch een warm plakje aan. Thuis kind het dan net, dat dacht ik nou, ik betaal je meeste drankje, de entree is gratis en al dan jou ik de locatie, of weet ik dan ik maar ben, jou ik nog per stookkosten. Eerst ik bedacht, nou ik net beter pakketmaatje, maar een moedse en hoe hou ik mezelf warm. Als er blede voeten erin gingen, dus ik kreeg nou haast 2 jaar blede voeten. Haast altijd en overal. Maar zo is dit eigenlijk ontstaan. Op een gegeven moment van ja, maar goed, dan kwamen er compensaties en andere dingen. Ik dacht ja, maar gasvrij, dat klinkt net zo lekker. Maar gastvrij, ik dacht, nou hebben we hem. Die doet het dan. Gastvrij. Vroeger was ik een soort pesten. Ik ging maar voetbal bij QVC en neem het al maar op. En toen dacht ik op een gegeven moment mijn band, de man, jitten wij als band, toen dachten we moeten een vers geschreven over rabberij. Het rabbien, weet je wat dat is? Rabberij. Sorry? Roddelje, correct, ja. Ja. En, wat? Weten we maar rabje? De leur. Ja. Ja, maar dat leur maar net meer rabje, dacht ik. We kunnen allebei de weer vertellen, toch? En je kan wel even zeggen, god, nou die dus je leuke ding was voor mij best hoe druwen, maar als het naar is, daar krijg je wel narigheid van. Maar daar schreeuwen wij een festkoer en het giet aardig, kan ik jou vertellen. Dus ik hoop dat je wat onkent. We kennen wel wat hard, toch? Ja, de stoel ben ik wel stevig, toch? Ja, oké. Nou, normaal jongen we dit maar fjouwerman dwarstrook heen. Maar hoe ben ik maar zien draaien. Mijn voet, mijn gitaar en mijn jongen. Oh ja, de hand, maar goed, ben je maar zien draaien, Joet. De budget, je kan het volle beter volgen, Joet. Dan wanneer we het maar zien fjouwen, jongen. Als het al jij doet die wat meesken in mijn winkel ze krijgt. Ja, oeren vrommen zij hier de tuten in de nek. Dat hij de bregeman joost net en wel de tuten heen. Nog voor haar een huwelijksreis wie ik als je ekkel dien. En ik spruts ik hoe de worm die wief. Ja, ze woeën mooie lippen, want dit wie had de stief. En ik vertelde hoe het ben dat net naar kerktafel. Dat ze nou een doemnie is, meesken. Wist me dat al? Ik kan praten, die twee meesken die er wie in die misje. Ze liggen, ze razen beide, ja die kraken in hem op. En ik jette hoe de kelner, maar de vaste brage man. En bruid de rek al innig nog maar erop gong. En hij joeg ik al neer om de wief del skeert. Hij liet haar der efter zochten hoe zien de stad. En als doem niet weet hij is direct net ja, wie ik in heel werd er trog de binnen het liet hij beschreeuwd. Is dat legers besteen. En ja ze wist als weer hier versteen. Stond erbij, maar heel niet verstaan.
Als alles glipt in een enkele telt door die vingers als zon. Nou, weet het wel? Oké, nou ja, nou komt het 18 plus. Gelukkig is mijn broer al meer dan 18, dus goed. Of net had ze? Ouder is 18, toch? Ja, ik wil even checken. Komt en de oude swingers en de sexy mink. Iedereen wil hier als 12 meer als draaien wie we steen. Vertelt hoe dat ik de kelner lekker neukte. Maar de letter hebben ze over maar weet wat het zei. De borval die de man der begroef. Hoe het is, maar hij zit vast in de roef. En ik jade van God dat hij zijn kruis net meer hier. Nou smeekt er bij de duivel om het been. Harry, wat als is, dan liggen ze besteen. En ja, ze wist als heer niet versteen. Kist erbij, maar heel die versteen. Als alles glipt in een enkele telt er aan die vingers als wie het erbij, is erbij, maar heel niet verstaan. Als alles glipt in een enkele telt er aan die vingers als wie het los. Het weten is iets wat helemaal net weer is in één keer weer hiet. Nou, we willen er maar deerslaan of om heren. We krijgen het om heren. Vind ik dan wel. Wat dat ik als we daar nou een festkoe schreeuwen en dat we dat roddelien wat voor zelfs te houden en als er iets is daarvan te staan en daarheen te gaan. Dus hey, kan die ik helpen en zulke soort dingen. Denk ik. In ontstiet wanneer je net waren naar jezelf te zien, horen praten. Nou, daar kun je wel ik weer op aanspreken. Zo dacht ik. Eerder weer verbinding. Het volgende versje is een versje over Beppe. Beppe, ja. En ik geloof dat is die favoriete. Ja? Ja, het gevoel natuurlijk nou dat ik in je de hele tijd valloek, maar dat is net het geval. Het is wel makkelijk, want die namen ken ik de meesten. Maar als je me vers hoe je me willen, dan namen en waar weet giet het volgende vers hoe je. Dit versje is eigenlijk een versie. Mijn omke hier ik al een versje schreeuwen en dan gaan we natuurlijk hoe heet mem. Henke zit je rik, maar Henke is ik al. Ja, nou ja, goed, ik check het maar even, hè. Voordat ik zeg van. Ja, dan heb je weer, wat heb ik dan dien? Nou, dan komen de roddels, nou zo. Maar dat is een versie van uw die kant zien en ik bezocht een van ons, want ik zie het hier op het totem. Het bericht dat Beppe verstaan wie. Wij gaan er elke week heen en wij hebben haar een suikerloze chocolade. En ik weet net meer volle ervan, maar wel dat Beppe die hier altijd kaartwerk. Ik weet niet dat het je wat zei, maar dat hingen wij op het kleven even een soort snieën. En sesam en zoiets. Maar dus ik ging nog graag naar Beppe, naar de vinken, maar de vinken er ik net meer. Of de meesten op die manier van toen, wil ik het zo even zeggen, je begint weer een roddel, stap ik er weer om. En wat ik me nog goed besefte, is dat ze heel tijd net wist wie ik wie, of wie mem wie, of wie ik de mooi wie. En toen dacht ik, jeetje, dat gevoel, zo'n machteloos gevoel, waar het er nou echt van? Dat is vooral ik. En Beppe, denk ik, merk misschien het niet.
En anders merk je het eerst wel en later net meer. Dat je Alzheimer hebt. Elke keer dat ik bij je kom, dan docht het zo zeer. Ik vreeg je wat ik ben, ze zei ik weet het net meer. Ik kan het net begrijpen, het leven door het zand. Dat kan ik maar, u zal ik je. Zo eindig je wat. Was het thee of koffie, een koekje erbij? Of had je dit al vregen? Of wie het net ondij? Wie het van de zij? Want de toekomst is onwis. De mannen blien, de zinnen kort als ik haar vind. Jocht naar mij, zie het mijn stem, maar weet net meer wat ik nou ben. Ze kijkt goed, maar net verlang. Het is goed. Maak het haar bang. En als een keer dat ik bij je kom, dan praat hij altijd. Hoe doet ze nog een valkwier? Ik ben zo blij dat ze het nog weet. Maar dan niet en er is niet uiteindelijk om mij vreugd. Ken ik daarvan? Hoe lang vertel ik haar wat ik beleven ha? Ze zegt wat prachtig, maar ik weet dat ik er uiteindelijk niet on ha. Begrut mij daar. Want de toekomst is onwis. De mannen blink, de zinnen kort als ik haar vind. Ze shot mij, ze heeft mijn stem, maar weet net meer wat ik ben. Ze kent mij goed, maar net verlang, want ze zooit. Waar ken ik daarvan? Waar ken ik daarvan? Zo rond ik dus dit hier in het eerste deel van mijn tour, mijn gastvrijheid bij de Dwarendel. En op een gegeven moment kwam ik in de huis, want ik bood huiskamerconcerten aan. Ik gratis, gewoon, maar het idee van verbinden mensen, misschien het theater erbij. Daar ben ik wel meest die dwarren het eens de dooruit of wat. Je weet ook net wat ze zitten. En met de praktijkwet is het nog dreigender worden om mensen te helpen, vind ik. Waarvan ik dan denk, nou, dat meer kweer, zo goed, dat in mijn eigen. Maar goed, ik ging erheen. Dan kom ik op een gegeven moment bij een man die hier de door liep staan. En die ontvong mij dus al. Ik denk, jeetje, hoe kan het? Ik kom. Of is net wanneer. Maar die door is die al liepen. Toen ik er binnenkwam, toen ik in de gaten, want die vrouw die
Wosto thee, koffie, koekje erbij. Ik denk, het is toch ik weer. Nou, op de schutte van de man naar het vesk en naar je brood zien trainen. Bruno, precies dat. Dat is hoe het gaat. Het is mooi, maar ook heel zwier en wat mooi dat iemand daar dan even omtrekken om had. En zo dwaande wil ik je mee weer mooi aan. Wat je denkt, twijfel je, doch het wel, weet je wel. Ga er wel heen, regel je het wel. En steek die hand. En zo dwaande binnen denk ik de allermooiste ding die ben van de laatste dat ik gewoon bij mensen van de doos steen. Waarvan ik net weet wie het ben en waarvan ik net weet wat de situatie is. Nou, zo kom ik in het AZC. En het AZC, nou ja, daar kom weer meesken. Je weet hoe het gaat, denk ik. Ik hoor het net vertellen. In dit geval doen het om een man en een vrouw die elkaar weer verdienen, wie beide hun eigen partner kwijt. En de famkes, of de jongens, dus de dochters en zwannen, die mast werden naar verbintenis omgaan om het iets weer verhuren. Toen dacht ik, kan dat ik net stoppen? Waarom had je nou zo verhuurd? Maar je zien hier al. Nou, dan rukst ik niet alles weer voor. Nou, dat weet ik de reden dat een van die vers zei, ik wil graag een vers over Best Friends Forever schreeuwen. Zij begonnen ermee aan. Dan ben je nog in zien hier uit en dan ga je als zo'n beste vriendin aan. De tijd dat ik een vers geschreeuw. Dat is een onmogelijke liefde. De man en die vrouw gaat, waarbij de man, waar we om moest, naar zijn eigen land. Omdat wij dat zo betochten. Ik hoor je lachen. En in gedachten blijf jij nog lang bij mij. Het lijkt zo lang nog met jou hier aan mij. Toch wil het lot dat jij niet meer bent bij mij. Je rolt je ogen en kijkt me lachend aan. En overwogen wil ik jou niet verstaan. Je pakt mijn hand vast en trekt me met je mee. En fluistert zachtjes, voor nu is het ook. Ik wens me vurig dat dit nooit overgaat. Want in de morgen is het misschien te laat. Ik zal je missen, al weet ik niet hoe lang. En al je tassen staan ook al in de gang. Ik weet het zeker, diep in mijn hart. Maar na dit einde komt weer een nieuwe start. We lachen samen en huilen tegelijk. Zelfs zonder saldo voelt deze liefde. Nou, zo. Gelukkig. Mensen die denken, nou, allemaal wij doen doors, want dat is volle ethischer, volle menselijker. En dan spring je bres, wat is het? Voor de bres, op de bres, in de bres, bres. Tje? Nou, lastig eigenlijk, hè? Nou, je snapt wat ik bedoel. Varien opkomen, zelfs opkomen, van de boervrouw, van de boerman, familie, van meisken die net netjes behandelen worden. En muziek mij wel heel erg geholpen om verder te komen. Want toen ik het zien eigenlijk er al niet meer wezen. En ik ben 25 jaar verder. Het volgende versje, dat heet muziek. Want ik weet net hoe het met oren is, maar muziek is altijd wel een herinneringen aan maatje, iets wat je weer brengt in de tijd, of iets wat je aan goede tijden of juist mindere tijden herinnert. Of minder tijden weer, maar denk je, jeetje, maar door die muziek koek ik het wel aan. En muziek voor mij heel wichtig. Ja, wel
zinnig, omdat je dan een versje schreeuwen in muziek. Ik hoop dat je me... En het is ik weer zo'n versje, wat misschien nog niet helemaal A is, maar wel A genoeg om je hem te dealen. Dus, de groen wie ze gier en de gruiden wie een leeg. Je vielden geen stil en de spanning weer heen. Hoe daai wie het just en de schimmers blun koud en moon wat net juste en het wijs wat net meer had. Maar de muziek dus daar weer in. En het weer wel als lang verliefd. Het weer de muziek. Enkelt nog de waan van de dag. Je hebt net meer wat in mijn nek zei. Wanneer je ziek, nee, de kind in mijn dik. En leeft op hoop, nee, dat vierde net meer. Maar de harmonie, het brengt dus waarom naar je tijd. Zou ontkomen we de paniek. En jou hebben ik in belief. Maar de muziek, het kleuren staat er in. We voelden de energie. En het viel er als lang verliefd. Het weer de muziek. De muziek. Nou. Ja, en dan weet ik natuurlijk altijd de titels te zeggen en heb ik nog al een strommetje gegooid, dan valt het mooi op bed. Gaat goed? Het versje, dat is weer een versje op een piano. Ja, dit is een piano. Ja, het zal... We beginnen altijd maar vanuit dat we alles al weten. Dit en dit is dat. En dan ja, waarom je een stoel en een tafel en waar heb je dat ooit betaald? Met wat oors? Het is een mooie grap hoe dan, ja, toen hebben wij noodgedwongen tafel bed in en oorsom. Maar ja, dan krijg je het hele orentafereel. Dat vond ik wel een leuke anekdote. Ja, ze komen van het een in het oren en neem ik je maar heel dit hoe weet ik wel zelfs in hoor rond ben en weet ik hoop de verbinding met je te vinden en misschien je nou eens wat vaker. Misschien ik dat je hem denkt, Bruno, ik ken zelf geen muziek, maar ik ken net als een versje schreeuwen. Nou, dat lijkt me prachtig. Of zeuren maar jongen. Nee, zeg ik het goed? Ja? Nou, dan kun je net zeuren maar jongen eigen iets maatje. De verbinding. Juist het terug? Sure. Nou, wit. Dit versje is scrum in mijn holle. Je waarom? Ik net eerlijk weer. En ik weet nog wel nooit, dat refereer ik dan even naar. Voor een hier ik Mindert Wienstra hier in het dorp. Mindert Wienstra helaas ik niet meer. Maar toen hadden we dan een soort van opdracht dat de hele klasse moest lezen. Hier, dan
we daar punten voor. En met die punten kunnen we wat bereiken. Ik weet eigenlijk niet eens meer goed wat dat nou krijgt wie, maar ja, ik houd helemaal net van lezen. Dus ik betekent dat, ja jongen, ik heb 200 bladzijden lezen. Ik denk dat master het wel in de gaten hier, maar ik denk dat er op situatie op het moment dat ik het opbiecht te zoeken. Op een gegeven moment lust ik het niet meer en toen erin zei mij, ja, nou ja, mag het toch maar vertellen dan. Nou ja, die punten, dat, ja, ik weet net of het nou wel of net. In ieder geval voelde het zo mooi dat ik het vertellen wil, want dat was misschien wel het moeilijkste wat dat mooie dwang in. Vertellen hoe het echt zit, maar de kans dat je iets verlennen. En dat brengt mij naar een bregen. Want dat je het leefde zonder een. Want ja, ik kan mijn volgende skarrel net vertellen dat ik nog een oorenskarrel hier. Want ik dacht, ja, had ik dat nou kwijtraad zie. Eerst zeer. En hij komt er vast wel uit. Ik kom er vast wel uit dat ik dat toch op iemand niet vertellen wil. Dat ik het eerlijk dwang kan, maar dat gebeurde maar net. Op een gegeven moment kwamen de fjouwe dames achter. Oh, de ridderlingen. Bruno, de eerst mijn verhaal vertellen. Nou, hoe dan ik? Nou, ik heb alleen met luisterheid. Een live verbinding. Dat nog wel een keer. Dan vreeg ik iedereen op de microfoon. Nee, sorry. Punt van verbinding. Hoe dan ik? Even rond naar mijn verhaal. Ik wou toch wel een betere man worden. En ik wou dat niet meer. En ik wou erachter komen. En een van de dingen om te verwerken, om voor jou in te vreden, wie dit versje schreeuwen. Dus ik hoop dat je het mooi vindt. Mijn heren binnen droeg, woord van diep verdriet. Wij bij ben verliezen, wil ze in mijn dream al niet nog bestiert. Tien na wat tien, besef zit je in mij. En de liefde die ik voelde, is van niemand zo op jocht krijgt als bij dij. Ik leef in een leren en dat mooi dij. Maar nu te weer iets onder het jocht is, stel ik de vraag op mij. Nog een kans, of is die net al verzijn? Had ik vijf jochtje dij verlenen, is de vonk al lang vervloeien. En als du mij was just naast van in, als du zijn. Maar ik dacht erom de vaarheid wijzen, want wie leefde zonder een. En neer is in het bos, die kost je dan in de loft. En ik ken het net bevestje, wat de liefde mooi het meest het te docht. Het viel grif als een woende, ik ken leren mocht. Dan is hij zonder, als een meek, de liefde trok een trauma in de show. Weer iets on
nog een kans? Of is die net nu al verzijn? Ik vaar heeft jortje die verlet. Of is de vonk al lang vervloeien? Hij was juist maar van mij geen stoel zijn. En nooit daar we om de vader wezen, want ik viel leefde zonder Nou, dus ik weet wat er nou op te biechten valt hier in de zeel. Dat hoeft net. Het mooie woord is ook correct plak ervoor, hè, op zich. Oh nee, dat is weer natuurlijk net een biechtkerk. Dat is die orenbeker, of net? Je doen ze daar net onder, of wel? Weet je dat? Dat weet je niet. Oké, nou. Het volgende versje is, hoe zou ik dat zeggen? Het zou samen een versje van Boudewijn de Groot wezen, denk ik. Behalve dan het feit dat het niet Fries is. Maar dit versje heet spanning. En dat is eigenlijk lieden skreun, een beetje een vrouwtje in de maatschappij en een beetje antipolitiek, een beetje een protestsong. En toen ik het skreun, toen nou, hoe moet dit nou jitten? Wat met de titel nou worden? Heegspanning, dat is een festival in... misschien worden we wel boekt, je weet dat net. Nou, dus ik dat schreeuwen en uitbrengen. Omroep Friesland had ik, die draait het nog wel eens. En denk, dan ben ik stiegewies mooi. En Heegspanning zei wat leuk. We hebben op het hoofdpodium. Ik denk, verrek. Maar even een en Lowlands, misschien heb ik nog een leuke titel. Wat hebben we nog meer voor festivals? Wat Zwarte Kras, ja, nou, daar kijk ik misschien als een nummer. Iets maar brommers kicken dan erin zeker, of net? Of motors, wat is het in de burg? En ik neem het mooi in een protestfestje. Van de Mierskip is, Jim, we binnen de Mierskip, de Mierskippers. En ja, ik hoop dat je hem net stilzetten kunnen. Er is nog niet te verliezen, zonder banen, zonder een groeide zonder kriezen, we de groen in drilt. Ze doen alles wat ze willen, in een tijd van fjouwerier, maar hun wut zou net zo volle. Binnen wie, wij kennen het niet zonder Jim, maar willen alles voor u, want een in het bukje van u thuis. Als er op een screamen met die jerken, maar onder heegspanning had er geen enkel zin. Je binnen oerende maar je snoot van in de hand en de willen van de eer we trokken op het don. Do kistel wie ze mij die vinger als do vader spiegel stiest, maar nee rooie als do dwaanbloest was do diest. Wij kennen het niet zonder je, maar willen alles zonder ruus, want de mens kent het bukje van u dus. Je kinderen als er op een screamen werd net niet aan jaren kind, maar onder heegspanning had het
geen enkel. Onderheen spanning had het geen enkel. Onderheen spanning had het geen enkel zin. Wij kunnen net meer zonder je, maar volle andere dus. Want een mieskip kan net je kunnen razen op een schuim, werd net hier kin. Maar onderheen spanning had geen enkel zin. Nou, ik vreeg je mij af. Ken je hem wat jongen? Yeah. Wij binnen een mieskip. Wij volgen mieskip. Is dit een mieskip? Dit is een mieskip. Dankjewel. Ja, nou hoop ik wel dat je met wat leuk versje voelt. Want het zou wat spietig wezen natuurlijk, hè? Had er hier al kinderen concluderen, nou Bruno, dit wordt niks meer van hem. Geen vrijwilligers? Nee? Ah, dat is een goed teken, dat is een goed teken. Sorry? Oh, moet ik spelen? Nou ja, maar goed, ik probeer wat te verbinden en wat van je hem te leren. Dit is en deze tijd heb ik van hem in een versje geschreven. Hast du even eerlijk, op benzine is te laat. Verkeerde man vertrouwt mij wat er die en hij. Ik hoor ik net te hifken, want to had wel aan. De tijd van eens is oer nou, en hij begint breekt on. Steek nog op en geen dan, op die eigen eigen ta. Kom op er in de man, tijd leef je nood, wij ek de tijd nog. Want dit is die lied, die jocht in een tijd, en in die tijd stop het in de leefdestijd. Zet het in de brood, de kaart is vandaag niet meer toe. En we hebben mij maar brengen mooi en in is die pad nog zo breed. Wil het dat zil hij lieden en breng de liefde weer omheen. Dus kan je vrienden en familie te liggen in het taal. In die lilde door uit wat je had hier en nog een haar. Want dit is die lied, die jocht in eigen. En in hij stopt het in de leerdestrie. Kan je al die liefde, zet het in de vrouw. De kar die is ondij, en hier we toezen val. Had al betrouwen in elk meesk. Had niet op ziekje naar het antwoord op die levensweg. Dit is niet jocht in eigen lied en nimmer hij stopt het. Kijk al die liefde, zet het in de brand. Daar die is ondij en in we toe zijn voort.
Dankjewel. Ik heb ontdekt dat ik ben en dat heb ik vorig jaar eens een festkoers terug. En omdat ik me realiseerde dat wat je in mijn oors hoeven te wijzen. En kan ik niks misgaan. Je hebt de verwachtingen die vervullen, want het is gewoon wat het is. Als je nou accepteert, dan hoop ik dat ik aan net de enige hield. Maar natuurlijk wel, maar respect voor de situatie, want ja, hoe dan maar door gaan te schieten, dat is misschien ook net helemaal de bedoeling. Nou, je hebt van die dingen die thuis door. Only best if I do remember it at all. Memories of pain throughout my childhood. Most of them I rather not recall. But then there's love that always kept me going, while society was ripping it apart. The feeling must have won from all the knowing. So forgive me when I say, sing this from the heart, that I feel lost on this earth. In my mind is where I always go when I find the strength to fly. I'm free and I'm worth having of love, because I know that I am me, my only light. And even though I feel alone, I feel cold just like a stone. Wherever I roam, I am home. Oh, I am home without a home. Blame my parents if I wanted. Choose forgiveness here instead. Victimized without them even knowing. I know they gave everything they had, and now the good, well, it ran the battle over. Though I never thought that I was any good. So when I can find I to be my clover, I know that I should, if I could, and you know I always would. But I feel lost on this earth. In my mind is where I always go, and I can't find to fly, but I am free and I am worth any kind of love, because I know that I am me, my only light. And even though I feel alone, I hold just like a stone. Wherever I may roam, I am home. Kon het wat verstaan? Mooi man. Al die woorden.
uit Friesk. En ik vind, we vrijheid libje. Dat is goed, ik het beziekje. Dat wil net zeggen dat je neer onhouden, maar dat wil zeggen dat je je net gevangen vielen op ziek binnen, of op ziek gingen, van mij viel dat dan zo. En dan hebben we onze band, Perry lieten kreun. Als band ik, want we jitten eerst Stone en de man. Wij dachten, jeetje, dit is onze eerste Frieske feestje. In 2008 in totaal een pot vol blom. En kunnen we beter met het Friesk verder. Dus sinds die tijd hebben we alleen maar Frieske feestjes kreun. Daar doe ik nou krijg ik er een van die van mooie zalm. Maar al die oren feestjes onszelf kreun. Maar goed, maar elkaar is ik zelfs kreun. Dat is in vrijheid kisten libje. Ik hoop je dat je me ervan geniet kennen. In dat ooitje, al hoe heeg worden stier. Er komt al een moment en dan we strappen als verdriet. Laat het dan maar barren, want er is geen strijd. Die trin nooit je plakt van weer een eigen lied. Er leven kinderen ooit richting grappen nooit zo rond te varen, zee van je verdriet. En de liefde zijn fine, als er net mee zit dus jost. Want als de wiener justus is, kind te mannen, krijgt er joost. Kies te leven als er heel een dag is. De 10 verliezen last als vaar in eigen kiest. En de dikke net te lekker, maar brengt ze dichter bij elkaar. Want je hebt iets zegt net koe, giet mooi zien twaan terug in de oor. Leven kind uit je al weegt in modestie. En dan verdriet je al in kleuren blijven vallen in de street. En de wind die bloedt maar uit, graaf die in het zand. Al was dan net te dreamen witte komt er titel. In vrijheid kist zo leef je als er hier al vast. Ligt in verliezen los als stoom in eigen kiest. Het dikje net te lekker brengt ze dichter bij elkaar. Want jij die zegt net koe, giet mooi zien twaan terug in de door. Mooi zien twaan terug in de door. En er leven hart van er leven hart van die. Dus liet die liefde vrij. Ik liet mijn liefde vrij. Dus kom erin mooi bij. Waarin ik mooi die. De zinnen sjorren wij. Er leven kinderen ooitje, al weegt in modestie. Verdriet je al in kleuren blijven vallen in het. En de wind die bloedt naar razen, graaf die wattels in het zand. Al was nog net te dreamen, weet er komt weer niet. Ja, mensen, wordt hier mijn wekker te worden nog net? Het volgende versje word je hem goed heel wekker van. Of mensen om je hem heen hadden mooi te krijgen, of je hem hadden zelf mooi te krijgen. Maar het volgende versje gaat over de pikante foto's die in de weststuurd worden in de nieuwe media. En ik heb dat laatst van de bogenman hier in Kouden spelen bij Bennekamp.
de eerste klasses en de tweede klasses loop wie dat, of misschien wie het al. Maar nou, het blijkt dat de herkenbaarens wie grut. Dus, even zien hoe wekker dat we binnen. Het is zover, je wordt gevraagd, je bent nog nooit zo uitgedaagd. En als nu, wanneer dan wel, en hoort dit bij jouw liefdespel, is het voor jou nu wel de tijd. Denk je dan je kansen kwijt, je wilt wel dat dit voortduurt, maar snap je wat je doorstuurt? Ik ken je net, je lijkt me cool, door die spanning die ik voel. Laat me dingen doen die ik misschien niet wil. Ik twijfel wel, maar het voelt zo fijn. Is het mooi om waar te zijn? Maak afspraken, want dat maakt het verschil. Jij doet niet wat ik wil. I want you, do you want me? Hashtag online seksen is niet raar, maar wees bewust van het gevaar. Stuur je wel of niet, typ ik. Stel dan de vraag van wat wil ik? In je leven laat, voordat je tepel viral gaat. Een hart, doe daar voorzichtig mee. Bij twijfel houd je pik pri. Je moet kennen. Geniet ervan, zolang het kan, maar hou voor jezelf dan. En is de liefde plots voorbij, liet dan alles, allebei. Ik wil jou, ja, en jij wilt mij. Wat we willen staat ons vrij. Maar stuur jij door zonder pardon, wat niet mag, vragen kom. Weet je wat al heel veel scheelt? Stuur nooit iets met een hoofd in. Je hebt mijn ervaring, kinderdoos. Online is niet raar, maar wees bewust van het gevaar. Stuur of niet, typ ik. Stel dan de vraag van wat wil ik? En weet wie je in je leven laat, voordat je whatever viral gaat. Voorzichtig mee, bij twijfel houd je pik privé. Het is zo, je hebt weer een, met gezicht van tot teen. En bij gebrek aan vrijpartij, naam en nummer heb je erbij. De druk loopt op de hoogte, raak je straks je vrienden kwijt. Je voelt die ik zo duurt, maar snap je wat je doorstuurt? Online seksen is niet drama, wees bewust van het gevaar. Stuur typ ik, stel de vraag van wat wil ik? Weet wie je in je leven, voordat je tepel viral gaat. Een hart doe daar voorzichtig mee, bij twijfel houd je pik pri. Ik denk de laatste tijd, ik show hij nooit te veel. Elke keer dat ik dat ding, dan hebben ze op een ieder geval praatprogramma, hebben ze doet dit onderwerp. Ik de mist maar één ding. Had mooi dat gepraat, zo'n veske, dat doet wonderen denk ik bij de jeugd. Het enige is, dan moet het wel zakkelijk. Dan, ik denk net dat een gitaar aangenoeg is. Wat denk je? Ik ben aardig inrollen in de tijd. Heb je nog tijd voor iemand? Oh, dat is mooi. Best. Lang praten.
Ik merk dat... jongen, jij erbij. Ik denk, look hem er even uit. Sorry. Bromt het wat minder, dacht ik. Ik heb wel toen ik zelf een eerlijkere man was, dat de zwaar moeten maken en hoe je hem met verschillende verhalen onthoudt. Nou, zag ik dat gewoon. En het heen dat jij er in de gaten en dat je erachter komt. Dit is beter. Maar zo kwamen er zoveel dingen bij elkaar en dat heb ik mijn vestjes van je om elkaar te lijmen. Hoe de verbinding, hoe eerlijk wezen, hoe van elkaar de hand uitsteken. Ik ontvangen via het week wel eens. Hoe makkelijk is het om iets te ja, maar hoe moeilijk is het om iets te ontvangen? Dat ervaar ik dan zelfs. Ik weet eigenlijk hoe ik reageren moet. Oh, dankjewel. Dankjewel, ja. Soms hoe je geen woorden. Daarom zit ik nou ik zo'n soort. Maar wat ik heel wichtig is zei dus dit, herinneringen maatje. Iets onthouden wat wichtig voor je is. Er is een bij stilstaan. Voor mij is dat het moment. Dus daar dank je wel voor dat je er al hier binnen. Maar ik wil beginnen met en nou, maatje. Nee, is ik een antwoord. Vond je het erg wat ik hier van je deel zet? Dat is net een strikvraag. Daarmee testen we direct hoe eerlijk dat we wezen kunnen. En vooral ik altijd net zei. Nou, die feedback die wil ik bij alle leefden hebben, want dan ken ik daar wat ontvangen. En dat is dan hebben ze mij heel vaak verjeerd in het duidelijks libben, duistig libben, is het zeker? Duistig? Duistig, hè? Dat er maar iets invullen voor een oor. Hè? Net mij vregen. Maar ik denk, oh, zo zit het. Nou, dan kom ik naar dit leuk. Wil ze, nee, dat vond niet helemaal het leuk. Of juist leuk. Maar dat we elkaar het vertrouwen in jou, dat we er eerlijk op altijd. Dat vind ik heel wichtig. En Sadwaande, sinds ik een strikvraag, maar dat er bij is, goed net jaren, maar dan mooi dat ik privé of een mailtje of iets of een keer loops. Maar toch een fest het onderwerp en dat heb ik skreun mooi in mooi een vrouw die is dichter. Hebben wij op een arkje zitten in de buurt van Drachten en de opdracht wie eigenlijk breng muziek en poëzie bij elkaar. Ze kwamen een paar coupletten en het wie. En ja, ik weet niet, als het niet is, dan zoek ik het denk ik naar mij afsluiten. Maar als je in totaal 12 coupletten van mij. En normaal zoek je mijn toetsen is, speel je even een D. Ja, dat kan wel even, oké. Ik hoop dat je maas nog eenmaal een drankje bluwen drinken, misschien nog één erop praten, misschien net direct naar huis gaan. Had je mat en een matje, kan ik niks zoals van zeggen. Maar hoe het zou ik het leuk vinden, dan nog één bluwen. Komt-ie. Laatste liedje had ze. Goed? Volgende keer weer verder. Dankjewel dat je er al hier bent. Ja, maar dat er niet toetsen is zitten. Maar is dat een vrede gitarist worden? Tot bij een badwest. De rook van kampen voel je, bij Rijn in het boskoes koel je. Ik weet het nog, wist het nog, de bast bij het Bjemke klimmen, tussen het maishuis bemmen. Ik weet het nog, wist het nog, uit van hoesje bij familie en East Coast, je. Ik weet het nog.
Kist het nog om het hoezenblokje heen, zo stou het ik weg. Ik ken het nog. Kist het nog op redens nooit wiet, of is dat verliezen tijd? Ik ken het nog. Kist het nog het lipje bij de dooi en uit de holle wooi? Ik ken het nog. Kissen nog, jank vodden bij de roes en jongen de wijn naar huis. Ik ken het nog. Was het nog het zwemmen in een fit of is het nou verleerd? Ik wil het nog. Was het nog de stilte onder waterboppen komen maar gespetter? Ik wil het nog. Was het nog bij uw tante op het thee en sliepen in een bedstee? Ik wil het nog. Was het nog te geren een rinnen naar de boeren vinden? Want nou ken het nog. Dankjewel heren voor de techniek. Dankjewel Sonja. Dankjewel Jimme. Wil ik maar afsluiten. Vaak denken mensen dat het optreden dan de artiest is. Nou ja, zonder publiek is er geen optreden. Dus dankjewel. En ik hoop dat we nog even een drankje doen. Drankjewel.